Nee. Hoe lang geleden is het dat jij ontspannen op de bank hebt gezeten? Gisteravond nog, maar thuis op mijn eigen bank. Maar ik het zo zeggen, op de wissel van bank. Oh, nee, goed. Het is natuurlijk elke keer afwachten. En we weten dat we gewoon een heel lastig jaar hebben. Dus dan is het pas in de tweede helft bij 2-0 dat je iets rustiger gaat zitten. Want je weet gewoon met 1-0 is. En ook 2-0 is nog een tricky stand. Dus ik denk dat we allebei, of allemaal blij waren dat die derde erin zat. Dat mag niet meer misgaan, maar dat kan natuurlijk wel. Dus wij moeten gewoon volledig die twee wedstrijden die komen, die moeten we gewoon winnen. En te beginnen met Almere. Dus, en het is de laatste wedstrijd van dit seizoen in ons eigen stadion. Dus we moeten daar de drie punten zeker gaan binnenhalen. En dan volgt er nog een hele interessante en wedstrijd waarin we volledig natuurlijk erbij moeten zijn. Maar hopelijk is dat aan het einde van het seizoen dat we dat in bewerkstelligd hebben, dat we die vijfde plek kunnen behouden. Ja. Ken, gefeliciteerd. Dank je wel. Twee goals. Mm-hmm. Hoe kwam het dat je zoveel in de scorespositie kwam vandaag? Ik stond wat hoger op het veld, maar het heeft ook denk ik te maken dat Brian en Ekpom misschien speelden samen. En ja, daar kan ik goed onder bewegen. Twee balvaste spitsen, dus ja, misschien daarom. Ekpom die speelde een beetje hangend vanaf de zijkant, mm-hmm. Toen een beetje de ruimtes induiken. Hoe beschrijf jij zijn specifieke kwaliteiten? Ja, Ekpom is, of Chuba is gewoon echt goed. Je ziet ook, hij krijgt veel ballen ook gewoon tussen linies aangespeeld. En hij is ook gewoon echt wel balvast. Hij wel een magneet, ja. Hij maakt vaak goals op training ook. En bijvoorbeeld de goal tegen Excelsior ook. Dat zijn echt zijn goals ook. Dus ja, is wel in dat opzicht echt wel echt spits. Kijk je dan als je terugkomt in de kleedkamer op meteen wat iets wat je hebt gedaan? Ja, toevallig. Ik keek eigenlijk. Ik kijk best wel vaak gewoon alle uitslagen terug. Of je vriendin dat gehad, maar. Wat zei u? Je keek of je vriendin dat gehad? Nee. Ik kijk altijd gewoon door met de telefoon. Dus ze had ook geappt toevallig. Maar ik kijk gewoon vaak naar de standen, zet ik een sterretje aan op de app en dan de uitslagen. Ik had bijvoorbeeld Roy Antwerpen, Owen heb ik dan aanstaan, die speelde om 1:30 tegen Brugge en nog een paar wedstrijden, dus dan kijk ik dat altijd. Zijn er nog mensen bij BSV die al een berichtje hebben gestuurd of gefeliciteerd? Ja, dat nog niet. Okay. Ik zag het al, toen wij het veld opkwamen stonden ze 4-2 voor en verdiend kampioen denk ik dus. Hoe zit je dan thuis op de bank als je dan twee keer gescoord hebt? Hoe gaat dat dan vanavond? Ja, dat is wel lekker. Wordt het gevierd? Nee, niet echt eigenlijk gevierd. Nee. Gewoon op de bank liggen, even chillen en laten verzorgen. Laten verzorgen? Ja. Oké.